Dus het is logisch dat hij even wat dichter mag. Na deze poging van Ijvergeer verzoek ik iedereen om gewoon weer achter de hekken plaats te nemen. Dan heeft iedereen ruim zicht. Dus na de poging van Ijvergeer allemaal klaar weer achter de hekken. Dus dames en heren, indien hij erin slaagt, natuurlijk een schitterende ovatie voor hem. Maar af en toe lukt, ik vraag het mij af. Het zou zonder meer er een van zijn topprestaties zijn wanneer hij erin slaagt. Dus uiterste concentratie en stilte graag voor Heijvergeer. 10 kilogram, 2,5 meter. Denk op je rug heen, want hij komt weer terug hoor, die kogel. Let u op. De slaagt hij erin, dan een staande ovatie natuurlijk voor hem. Indien de scheidsrechter de witte vlag omhoog steekt, is de poging geldig. Dus dat zullen we weer aandachten. De rode vlag is ook geldig, wit is geldig. Ja, maar Rettel, er kan er wel een beetje bij. Dat was wel een prima prestatie. En hiermee zijn dan de Highland Games officieel geopend. En we hopen nu dat iedereen achter de hekken gaat. Hier op de Nederland achter de hekken, de Corso. En dan gaan we beginnen met het voorstellen van de deelnemers. En laat die op, want wij net door de verloten Heijvergeer medegedeeld dat Heijvergeer hier zometeen achter de auto zo'n beetje handtekeningen gaat uitdelen. Dus daar moet u bij zijn. Heijvergeer gaat zometeen handtekeningen uitdelen. Achter de auto hier. Oké, ik wou graag dat de heren van de stoelen kwamen en even naast elkaar opstelden. En dan wanneer ze opgeroepen worden, dat ze dan een stapje naar voren doen of de hand opsteken, zodat het hele publiek... Komt u wat naar voren, heren. Heren deelnemers, komt u wat naar voren, dan kunnen we u wat beter zien. Ik kan u even luid en duidelijk voorstellen aan het publiek. Ik wil u eerst even voorstellen aan een aantal mensen die volgorde zal zijn, bekend zijn via de loting. Dus zoals ze nu voorgelezen worden, zo komen ze ook steeds bij elk onderdeel als eerste op. Nummer 1, 29 jaar, 1,88 meter lang, maar liefst 120 kilogram. De Nederlandse schot, of de Schotse Nederlander, Klaas de Vries. U ziet het, even een applausje voor Klaas de Vries natuurlijk. Schitterende kwaai. Gewichtheffer en powerlifter, meermaal Nederlands kampioen tweede klasse. Nummer 2, ook al niet onbekend weer. 22 jaar, jongste deelnemer, Laurens van der Zee, 1,86 meter lang, 96 kilogram. Waar is 99 van de Vries op 1984. Nummer 3, Ronnie Planting, moest helaas weer een zware kwetsuur uitvallen. Jammer. Nummer 4, Jannik van der Bos, leeftijd onbekend, niemand weet het. Lijkt veel op aan Wolters en is niet alleen een persoonlijke coach. Is 1,93 meter lang, 122 kilogram, dus nog maar een jochie. Nummer 5, Tony van Beek, 30 jaar, 1,85 lang, voetbalkeeper en vindt het een uitdaging om mee te doen. Misschien zou het niet voor verrassen. Nummer 6, zeker een titelkandidaat, Gerlof Holkema, start nummer 903, 23 jaar, 1,87 lang, 100 kilogram. Zeer goed atleet. Nummer 7, laat het blaadje weer even op, Simon Kouwenhoven. Ook nog wel jong, 24 jaar, doet ook een bodybuilding, 1,89 meter lang en 93 kilogram. Nummer 8, de good old 46-jarige Cor Oudendag, sportschoolhouder, 1,83 meter lang, 110 kilogram. Nederlands kampioen gewicht hebben in 1973 en zorgt zeker vandaag voor verrassingen. Nummer 9, Erwin Lohmeijer, niet gezien in de voorronde, maar vandaag is hij er klaar voor. 1,69 meter lang, 72 kilo, is niet van de licht waarschijnlijk, maar kan ook voor verrassingen zorgen. Nummer 10, niemand minder dan een van de broertjes Nijnhuis, beroemd in berucht. Dit is Siede, 28 jaar, 1,92 meter lang, 102 kilogram, uitstekend powerlifter. Nummer 11, Rudy Veenstra. Titelkandidaat nummer 1, maar de mensen zitten achter hem aan, dat weet ik zeker. Maar Rudy is tot nu toe titelkandidaat nummer 1, ook op de voorronde 2 meter lang, 135 kilogram. En nummer 12, vergeet het niet.
nemen, dan rijden we veel sterker toe. En we gaan naar het eerste onderdeel met het gewicht vol werken.
aanmerking voor het Nederlandse koor zullen op worden genomen in het. Drie passen in de voorronde voor 3,5 meter.
vervolging. Dat kan niet meer terug. Krijgen we nu Laurens van de Zee. Twee pogingen over 3,25 meter. We kunnen kijken of het op 3,25 meter de maximum is. Of dat hij zelfs de 3,5 meter op mee kan. Grote mensen hebben natuurlijk een wat voordeel bij dit onderdeel. Maar veel concentratie. Deze ging er onderdoor. Eerste poging. Jannik heeft ook in de voorronde 3,5 meter gehaald. Let op Jannik van de Bos op deze 3,50 meter. In de voorronde heeft hij het gehaald. We zullen kijken, super geconcentreerd Jannik van de Bos. Thank you.
denk het wel. Ik zou je ook nog even kunnen komen.
iedereen gaat erachter de heksel voort en we gaan vrolijk verder. We hebben inmiddels een mislukt hier een koning gezien van Middenbend. Heel deze 10 meter 70. Die mislukte dus. We gaan nu naar de herkans. Inderdaad, ik nummer 909. Inderdaad, 3 meter 70. Tweede poging voor een Klaas de Vries. Dus we gaan naar de tweede poging. Klaas de Vries, 3 meter 70. Thank you.
per uur. Zwaai, hè? Let je op, 24 tijden. Ja, droom, hè? En zwaai! Ja! Ben je er even weg aan? Maar
veranda. Iets zwart voor de stil naar beneden, denk ik. Een witte vlag is gewoon van binnen, maar ik denk een klein beetje voor de steek. Thank you.
Dave. Yeah.
Thank you.
waar. De kortere paal, de derde en over de kort in de tweede over de paal, de volgende paal. Dus iemand in de tweede ronde kan de paal ook verder gooien. Dat is niet ongewenkt geweest in de eerste ronde, de zwaarste paal is. Dat is duidelijk. De paal in de derde ronde over de kort tegen naar de tweede ronde. Wat? Nee. Ik heb het ook al mee door. Nee, lopen. Nee, lopen. Hoe lang is het lopen? De tweede plaats van de Kom, laten we zien wat die gaat doen.
klappen, ja. Kom! Kom, verdomme! Van 24 jaar, dat was een met de Nederlandse arm, die in het doet de bodybuilding, staat er zeker goed bij.
vrouwen holding. Start nummer Nederland aan 4%. Op de achtste plaats, en dat is voor mij nog iets wat tegenvallend, want ik ken die jongen als een prijsvechter bij uitstek. Ja, bij andere evenementen, dan doet hij eigenlijk wel wat meer zijn best. Vindt. Ik wil alleen dat de voorbereiding niet helemaal correct is geweest. En wanneer je in het bestuur zit van de krachtsportvereniging Sneek, dan zul je toch wel een beetje uit moeten blikken. Maar toch al niet de winnaar staat bekend als een geweldig trainer voor zijn mensen. Maar hij was hier in dit geval achtste. Desalniettemin gefeliciteerd, Sieben Nijenhuis, startnummer 904. Op de zevende plaats, de jongste deelnemer. En door die geweldige prestatie in het laatste onderdeel natuurlijk, met die wat spectaculaire boomstapgooier, kwam voorlopig Laurens van der Zee, 22 jaar, jongste deelnemer. De man die we kennen als sportschoolhouder, de Storm noemen ze hem wel, en ja, hij heeft vele bijnamen gehad. Hij is nog maar 46 jaar en ik zei het al, als wij allemaal 46 zijn, dan mogen we zo'n voorstellen als dit jongen. Maar voorlopig was hij zesde in het totaal, voor oude dag. Gefeliciteerd, dit is nog een
Highlander van Solomon-Noren van 1985. Wellicht dat er volgend jaar een keer een herverkiezing in komt, dat zien we dan alweer. En dat er misschien een andere kandidaat gaat meedoen. Maar het vondel in de voorbeschouwing ook in het programma is nog 25 jaar, 2 meter vaak, 125 kilo jaar in Nederland elektrisch. En je hebt alles ermee. Heeft ook met lengte en gewicht voordelen. En gewoon deze gezegd verder bewisselen. Maar hij won wel de eerste drie onderdelen. Hij zal misschien een klein beetje balen dat hij het vierde onderdeel niet won. Maar toch eerste en glorieus, echt waar, Rudy Veenstra. Hij gaat eerst nog even de deelnemers langs om te bedanken. Daarom zal ik de microfoon.